Ach, en Beppe. Nou, onjoen hè. Hoi. Ja, mijn naam is Julius Bousema en in 2020 weer hier bij mij op visite op een plaats, omdat ik doe stage doen bij Pieter Kalsbeek. Ik ren je stage voor school. Ik doe de opleiding veehouderij in Twello, Gelderland. En ja, ik zag een stage er buiten de regio en vandaar dat ik hier kwam. Nou, Julius is een jongen, hij zet terug, ondanks zijn beperkingen. En nou, dat kan ik gewoon waarderen. Hij is altijd positief. Ik zal maar wel missen dat er voortgaat. Dat ben je wel in. Hoe gaat het, Marty? Ja, heel best. Ik ben altijd druk aan soort dingen omgaan. De merkencommissie, ik ga een andere baan voeren. Ik ben nog steeds een soort op een place te vinden. Ja, ik doe van alles. Ja, want doet wij in 2017 bij die win. Hoe weer de situatie doet en wat is er in de tussentijd verloren? Want het is al wel wat oorzaken. Ja, dat is zo. In 2020 roen ik de stage bij Pieter Kalsbeek op een plaats. Na de tijd zoek ik weer om naar Gelderland, waar ik welkom, waar ik ben, opgegroeid ben. Alleen terwijl de landbouwscholen daar tegenkwam, heb ik verkozen om je verder te gaan in Ljouwert. En daarmee kwam ik dat ik weer gebleven ben bij Pieter en dat ik je 4 letter nog steeds bij mijn pakken bij in huis zit. Dus, zij is alweer wat roen heel kwaad zijn. Ja, nou ja, klaar. Hij is in Ljouwert daar op school. En, nou ja, en na de stage had hij nog gewoon het werk geweest. En hij is ook net voor het West. Dus hij is nog steeds. Zo. Komt er regelmatig eens even uit. En Julius die zei dat er een soort aan jou te danken had. Nou, dat is mooi. Dat is mooi dat hij zei. Nee, nou ja, wij passen wel bij elkaar. En ja, Julius is ook zo'n beetje een gedeelte van ons gezin. Of ja, hij past, hij heeft zoveel uit ons gezin. Soms wel eens even dat, ja. Nee, die hebben me een heel soort bracht hier in werken en dat ik nou zo wat opname ben hier en dat ik zo 4 aan ben. Ja, dat heb ik van een heel groot part om Pieter te danken en ik wil van een heel groot part om mijn paard te hebben. Als ik in Fortmaat en Julius ken, dan neemt Julius de zaak hier waar en dan rennen er vaak nog wel een oor in die niet het meeste werk doet, of de oren werk doet, maar Jules die redden wel. En die stuurt die man wel aan en ken die man net, dan pakt Jules het wel weer op. Nee, dat is perfect. En hebben we doen ik net Marty hoe de leefde hoor? Ja, klopt, ja, daar ben ik nog even een dingetje. Ja. Daar heb ik nog even een oproepje verdiend doen. Ja, zo. En hoe zit dat nou? Ja, nou, ik ben nog steeds vrijgezel. Dus ja, ik zou het wel leuk vinden om een keer in te ontmoeten, maar het zal vanzelf een keer komen, denk ik. Maar als wij daar zouden treffen, nou, net volgens mij heeft het poerbest nog niet zin. Absoluut.